mij was. Oh ja, kut. Ja, ja, ja. Welkom bij weer een nieuwe video. Hartstikke leuk dat je kijkt. Er zijn onlangs twee nieuwe kunsthaasjes uitgekomen van Spro. De Irish Underdog Jointed 100 en de Irish Flanky 75. Twee supermooie kunsthaasjes voor de visserij in de polder bijvoorbeeld. Nou, vandaag zijn we toevallig in de polder. Ik heb de opdracht gekregen van Spro om met deze aasjes aan de slag te gaan. En te kijken of we er een snoek aan kunnen gaan vangen. Mocht daar een slagen, zit er een hartstikke leuke winactie verbonden aan deze video. Stay tuned, blijf lekker kijken en tot zo. We gaan beginnen met de Underdog Jointed de 100, dus de 10 cm variant. Dus ja, zoals ik al zei, een nieuwe maatvoering. We hadden al de 8 cm, echt de top plug voor in de polder. En dit is de 10 cm variant. Dus net even wat meer body, lekker rateltje erin. Dus ja, we gaan het zien. Ik heb er wel zin in. Dus kijken of we een mooie snoek kunnen vangen op dit splinternieuwe plugje. En dat er hopelijk maar heel veel kras op komt te staan zo. Ik begin met een redhead. Ik heb er wel een goed gevoel bij. Het is een beetje donker weer. Het water is relatief helder, maar het is wel donker ook. Een beetje van dat donkerbruine veenwater, zeg maar. Vind ik redhead altijd wel een mooie kleur om mee te starten. Mocht nou het zonnetje dadelijk doorbreken of zo, dan ga ik switchen naar een kleur met wat meer glinstertjes erin. Zo'n herringkleur of zo. Dus, maar goed, laten we starten met de redhead. De good old classic color. En eens kijken of we daar de eerste pike aan kunnen pakken. Het voordeel is wel dat het een paar dagen wat warmer is geweest. Dus het was gisteren en eergisteren hadden we echt voorjaarsomstandigheden, 13, 14 graden. Echt maximale zonnewaai. Dus ja, je zou haast gaan denken dat die snoeken wellicht al tegen de paai aan kunnen gaan zitten. Dus dat is misschien nog wel een klein allertje onder het gras. Maar goed, aan de andere kant warmt het water lekker op. En dat zou ook wel in ons voordeel kunnen werken. Dus we hoeven misschien niet super traag en passief te vissen. Dus ik ga gewoon eerst lekker een beetje op tempo vissen. Ik gok dat water nou een graadje of 7, 8 is misschien al. Dus dan zijn die snoeken meestal wel snel. Dus we gaan het eens proberen. En mocht het nou echt blijken dat de snoeken heel passief zijn, dan gaan we het gewoon over een andere boeg gooien. Dan gaan we gewoon echt stop en go vissen. Even switchen naar een kleine flankie wellicht. Dat is een aasje zonder kogeltjes erin. Underdog Jointed heeft een ratel erin, dus hopen dat we ze daarmee wakker kunnen schudden. Even switchen. Ik ga even de Underdog Jointed JTD de 100 ga ik even switchen naar een flanky. Daar even neer. Want ja, het is nu nog het is wat rustig weer. We hebben relatief weinig wind. Iets minder dan gehoopt eigenlijk. Die Underdog Jointed die, is wel iets wilder van actie en er zitten ook ratels in. En ik wil eens even proberen om een aasje te proberen zonder rateltjes. Dus die Irish Flanky. En een mooi suspenderende plug, 7,5 cm. Mooi klein maatje. Dus die gaan we nou eens even proberen.
En dan eens kijken dat we daar succes mee kunnen boeken. Ik heb nog een tip voor degenen die met een rail vissen of daar nog een beetje onbekend mee zijn. Hier aan de zijkant heb je de zogeheten magneetrem. Dat is een afstelling waar je het werpgewicht van je kunstaars mee instelt. En dan heb je hier aan de rechterzijkant bij een OX BC en een OX BC Light heb je nog een fijn afstelling, zogeheten cast control. En deze fijn afstelling die is ervoor gemaakt dat jij ook onder alle omstandigheden het maximale werpbereik kan halen zonder dat je daarbij pruiken gaat gooien. Ja, je magneetrem stel je zo in naar het gelang van het werpgewicht van je kunsthaas. Dus ik heb nu een klein kunsthaasje eraan zitten, dat weegt maar 13 gram. Dus ik heb de magneetrem aan de zijkant, aan de linkerkant. En ik heb de fijnafstelling aan de rechterkant. Stel hem zo in dat als ik deze knop indruk, dat je kunsthaasje langzaam zakt. Dan staat hij eigenlijk perfect. Ga ik nou dadelijk een zware kunsthaas proberen, ga ik dus bijvoorbeeld schakelen naar die Underdog Jointed, die 100, die is een stuk zwaarder, die weegt 26 gram geloof ik. Dan moet ik weer bij gaan stellen, dus dan moet ik hem, zet ik dan iets zwaarder, dus dat de weerstand van de spoel iets zwaarder wordt en de fijnafstelling stel ik ietsjes bij. Ook dat zodra ik de duimknop erin druk, dat mijn kunsthaas langzaam zakt. Zou ik dat niet doen en zou ik de afstelling niet aanpassen, dan draait de spoel iets sneller als dat mijn kunsthaas door de lucht vliegt en dan heb je een kans om een pruik te gooien. Dat willen we natuurlijk niet, dus daarom doen we hem af en toe een paar keer bijstellen per dag. En dan ben je ervan verzekerd dat je heel de dag probleemloos lekker met beetkasten kan vissen. Nee, 7,5 centimeter kan juist een heel mooi maatje zijn om mee te vissen. Zeker omdat er in die slootjes natuurlijk ook veel kleine aasvis zit. Kijk, 7,5 centimeter, een mooi maatje. Dus het gros van de aasvis is natuurlijk ook allemaal maar kleine vorentjes, 7 centimeter, 10 centimeter, maar zelfs ook nog veel kleiner. Je zag zelfs in die vorige video, in die dood aasvideo, was er echt een flinke snoek, was aan het jagen van die hele kleine speldaasjes, zeg maar. Dat is echt dit formaat. Die zitten dan met zo'n bal bij elkaar en die snoeken zie je er dan echt doorheen schieten ooit. Dus te klein bestaat in mijn ogen niet qua kunsthaas. Dus 7,5 centimeter is gewoon een prima maatje om lekker in de polder mee te vissen. Dan kan je prima vissen gewoon aan een spinhengeltje en een lichte baitcaster. En het leuke ervan is dat je eigenlijk alle maten snoek ook wel op zo'n plugje kan verwachten. Van 30, 40 centimeter tot een meter plus bij wijze van spreken. Al zullen die laatste niet hier heel veel zwemmen, maar goed, willen we lekker actie hebben, dan is zo'n 7,5 centimeter een hartstikke mooi maatje om lekker heel de dag je eigen te vermaken in de polder. Ja, Pike! Hangen! Ik heb hem! Kijk, snel naar de switch. Mooi aanbeet. Mooi poldersnoekje. Mooi donker kleur. Puntgaaf. Gouden kleuren. Nou, ik kan hem zo eruit pakken, denk ik. Ja, kijk. Op de flanky. Fire Tiger. Mooi snoekje. Gaan we lekker terugzetten. Go get your mommy. Ja, ik vis hem eigenlijk gewoon op één rustig tempo binnen. Dus die flanky die loopt nog wat ondieper dan die Underdog Jointed. Nou, het is eigenlijk ideaal voor dit soort slootjes, want nou, ik denk dat hier 50 centimeter water staat. Meer zal het echt niet staan. En dit plugje loopt 20, 30 centimeter ongeveer. Dus ik gooi hem gewoon uit en ik draai hem gewoon in één tempo gewoon heel rustig binnen. Mooi is dat hij ook suspenderend is, dus ik kan hem ook af en toe laten hangen, zeg maar. En dan komt hij niet te snel naar het oppervlak.
Dus dan blijft hij mooi op diepte hangen. Er zijn ook vaak momenten die snoeken willen aanbijten, zeker als ze wat passiever zijn. Maar nu pakte deze vis hem eigenlijk gewoon terwijl ik hem gewoon in één tempo rustig aan binnendraaien was. Ja, ik zal je even wat ins en outs vertellen van de Irish Flanky. In dit geval dus de nieuwe 7,5 centimeter variant. Een zogeheten silent plug, dus geen rateltjes erin. Stil, heel mooie eigenschap, zeker bij de visserij zoals we nu aan het doen zijn in wat helderder water. Of water waar bijvoorbeeld een hoge hengeldruk op zit. Uitgevoerd met welbekende groot iris oog aan weerszijden. Trekkingspotje, zodat je het kunstles makkelijk kan blijven volgen. Vlijmscherpe gamma katsu drechtjes erop, waarvan de actie is uitgevoerd met een veertje. En dit is echt een flanker, zoals ze dat noemen. Hè. Dus die plug heeft een hele sterke, flankende, rollende actie onder water. En ik zal je ook even het maatverschil laten zien met de 9 centimeter flanky. Ja, allebei hele mooie plugjes voor de visserij in de polder, sierwater, cultuurwater. Mooi ondiep lopend, dus deze loopt pakweg 20, 30 centimeter. En de grote variant die loopt 40, 50 centimeter. Dus ja, kind kan er wel doen, zou ik zeggen. Makkelijk te vissen, uitgooien, binnendraaien. Stop and go. Zijn uiteraard heel mooi zwevend uitgevoerd. Dus op het moment dat je kunst daar stil laat vallen, dan blijft deze mooi onder het oppervlak zweven. Echt een hele goede eigenschap voor het vissen op snoek. Nou, dat zijn eigenlijk een beetje de ins en outs van Irish Flankies. Ik vis nu met de titanium onderlijn, 7x7. Ik zeg er heel eerlijk bij, voor dit plugje is hij wat aan de zware kant. Dus niet de onderlijn, maar zit wel best een grote snap op. Maar kan eigenlijk geen kwaad in dit geval. Het plugje heeft nog steeds een hele mooie zwevende actie. Dus de onderlijn beïnvloedt de actie niet in op een negatieve manier. En nou ja, dit is een wat zwaardere onderlijn. Ik vind dat wel prettig om wat zwaardere onderlijn te gebruiken. Ook als ik met wat grote kunstenaars vis, vind ik het ook gewoon fijn. Er zit gewoon een hele degelijke snap zit eraan. Ook als je vast zit of zo, je hoeft niet bang te zijn dat je onderlijntje breekt. Maar je zou deze ook bijvoorbeeld heel mooi gewoon kunnen vissen aan een stalen onderlijntje. Dus vis jij graag gewoon met staal. Of dat nou 1x7 is of 7x7. Ik hou zelf heel graag van 7x7 vanwege de soepele eigenschappen en het gegeven dat het niet zo snel kinkt. Zeker met titanium natuurlijk, kinkt bijna al helemaal niet. En je zou het zelfs ook met een fluorcarbon onderlijn kunnen vissen. Een 80 pons, maar voor zo'n klein plugje is het wel aan de zware kant. Dus ik zou adviseren, vis lekker met een 7x7 staaldraadje of een 7x7 titaniumdraadje. 30, 40 pons, meer dan voldoende capaciteit en trekkracht. Ja, het grootste verschil tussen de keuze die ik baseer op die twee pluggen, dat is eigenlijk, hangt een beetje af van de omstandigheden. Dus hebben bijvoorbeeld helder water, zonnig weer, weinig wind, een beetje omstandigheden die we nu hebben. Dan zou ik sneller naar een flanky grijpen. Mooie flankende actie, maar ook zeker vanwege het feit dat die silent is, dat er geen ratel in zit. Maar merk je nou dat die vissen passief zijn en hier ook niet op reageren, dan wil ik eigenlijk iets hebben wat het omgekeerde effect heeft. Dus iets wat heel veel commotie onder water veroorzaakt. En ook wat volumineuzer van formaat is. En die underdog jointed, die 10 centimeter, zit een ratel in, heeft een hele breed uitslaande slangachtige actie. Grote ogen erin, een flinke ratel ook erin. Dus wind begint nou iets aan te trekken. Het zou mooi zijn als we daar ook wat meer bewolking gaan krijgen. En dan eens kijken dat we daar een snoek mee over streep kunnen gaan trekken. Ik ga het in ieder geval zeker proberen. Dit is een lekker kleurtje. Beetje natuurlijk, het water is wel helderder. Ze hebben me met name felle kleuren meegegeven, maar dit is wel een lekker natuurlijk kleurtje. De herring, mooi blauw. Met een beetje wit erin.
windje trekt wel aan, dus toch even wat groter aas en iets met een rateltje. Dus ja, vind ik wel prettig op zich, als het wel ruiger weer begint te worden. Het is wel nog heel erg zonnig, dat is een beetje jammer. Zeker aangezien het water hier heel helder is, maar we gaan ons best doen. Ja. Yes. Voelde de beet amper, maar een beetje in zijn kin gehaakt. En ging er wel voor. Nice. Pikey. Hoppa. Yes. Eindelijk toch een beet op de underdog jointed. Was een hele voorzichtige aanbeet. Maar nou, uiteindelijk toch leuk snoek te pakken. Oké, nou, mooi onthaken. Zo, die is eruit. Weer een fire targetje, hè? Net flankje ook al fire targetje. Dus toch het kleurtje van de dag lijkt. Ondanks dat het echt heel moeizaam is. Nou, wie weet, misschien is nu het gouden uurtje ingegaan. Het is weer het laatste uurtje van de dag waar we ingaan. Dus laten we hopen dat er daar nog eentje volgt. Maar deze hebben we in ieder geval, daar ben ik blij mee. Mooie polder slash veensnoek. Het is wel wat magertjes, dus ik denk een mannetje. Laten we hopen dat het vrouwtje in de buurt is. Dat er eentje van rond de meter is. Hoppa. Yes. Ik zal even ins en outs vertellen van de Irish Underdog Jointed. De 100, dus de 10 centimeter. We hadden al een 8 centimeter. Dit is de 10. Hele mooie plug met een slangachtige actie. Gaat echt zoals een S, een beetje als een snake door het water. Uitgevoerd met rateltjes, zoals je hoort. Mooie trekkingspot op de kop. Uitgevoerd met uiteraard weer de grote iris ogen. Gaan we katsu dragen. Het decoratieve staartveertje. En zoals je van onze plug gewend bent, dit is ook weer een suspending of een slow floating. Op het moment dat je hem stil laat vallen, blijft hij heel mooi op zijn plek zitten. En er zijn vaak momenten dat die vissen willen aanbijten. Verkrijgbaar in 9 kleurtjes. Dit is de Fire Tiger. Er zijn ook 8 kleurtjes. We hebben eigenlijk alles een beetje in de mix. We hebben natuurlijk, we hebben fel. Zodat er eigenlijk altijd wel een mooi decoortje bij zit. Voor de omstandigheden die die dag gelden eigenlijk. Dus eens kijken of we nog eentje kunnen vangen. Hey, ja. Bam, meteen. Nice. Ja, ze beginnen toch weer het laatste uurtje, het gouden uurtje. Kijk, was meteen de eerste worp aan dit kantje. Jongens. Kijk. Niet groot, maar deze ging er wel maximaal voor. Goede aanbeet. Even het tangetje pakken. Ik heb katsuhaakjes, hè, dus die haken wel in. Deze nog. Pakken we er zo uit. Kijk, de dog jointed. Fire tiger wederom. Leuk snoekie. Nou, eens kijken dat we nog eentje kunnen pakken. Zou wel tof zijn. Het zit ook helemaal onder de larval, hè? Dus je vissen liggen echt vast.
Oh, there he goes. Hoppakee. Ja, ik vis hem nou gewoon in één tempo gewoon rustig binnen. Het is hier niet diep, dus ik wil gewoon mooi dat mijn aasje bovenin zwemt. Als je gewoon langzaam binnendraait, doet hij echt zijn werk gewoon super goed. Maar je kan hem ook gewoon echt met rukjes binnen vissen, stop en go. Zoals ik al zei, het is een zwevende of een slash slow floating plug. Dus ja, dat is uitermate geschikt om te vissen in dus het ondiepe wateren. Die Unlock Jointed die loopt pakweg, wat zal het zijn, half meter ongeveer. Maar als je hengel een beetje lift en je vist met een beetkast bijvoorbeeld met wat dikkere lijn, kun je hem echt mooi onder het wateroppervlak vissen. Dus sommige slootjes hier die zijn ook gewoon ondieper zelfs. Dus ja, dan kan je zelfs met zo'n plug, het is toch een redelijk plug van formaat hebben in die slootjes, 10 centimeter. Maar dat gaat prima, je ziet wat voor snoepjes erop klappen. Een beetje wild zijn, dan hebben ze echt geen moeite mee. Oh ja, kut! Ik vis nu met Specs 8 gevlochten lijntje. Dit is 2700ste. Dat klinkt vrij heftig. Is denk ik een lijntje van 40 pond of zo. Maar nou, het mooie van die lijn is zeker met een rail. Hè. Stel dat je ooit een keer een pruik gooit, het komt niet vaak voor, maar stel dat. Je kan heel makkelijk die pruik gewoon zo eruit halen, dat is het grote voordeel. Ook als je vast zit, hè, zeker met de visserij vanaf de kant, wil je nog wel eens een keer een boompje toucheren of zo, of een bruggetje. Nou, het is wel fijn dat je gewoon even lekker extra trekkracht hebt om je aas gewoon los te trekken. Hoef je niet bang te zijn dat je kunstaas verspeelt. En het grote voordeel daarvan is dat je, zeker bij de visserij in de polder, ondiep water, een dikkere lijn iets meer lift heeft. Dus jouw aas heeft de neiging om iets ondieper te zwemmen. En die polder zit natuurlijk hartstikke ondiep, dus je wil eigenlijk maar dat je kunstaas hier 20, 30, 40 centimeter diep zwemt. En juist in combinatie met die hengel die je kan liften, dus je houdt je hengel gewoon iets hoger. En die iets dikkere lijn, die ook een liftend effect heeft, kan je er gewoon voor zorgen dat jouw aasje gewoon mooi ondiep net onder het wateroppervlak zwemt. Nou, de dag loopt op zijn eind. Het begint alweer te schemeren. Dus het teken voor ons om daar je spulletjes te gaan inpakken. En weer richting huis te gaan. We hebben een leuk dagje gehad in de polder. Dat was zeker niet makkelijk, maar we zijn er uiteindelijk wel in geslaagd om op de Flanky en de Underdog Jointed 100 snoek te vangen. Dus dat was ook het onderdeel van deze missie. Hè. Ik had maar een paar kunstaasjes ter beschikking. En ja, ga er maar aan staan. Het is uiteindelijk toch wel gelukt om succes mee te hebben, dus daar ben ik hartstikke blij mee. Er zit een leuke winactie verbonden aan deze video, zoals ik eigenlijk al gezegd had. Laat even in de comments van deze video even weten hoe lang alle snoeken bij elkaar opgeteld zijn, hoeveel centimeter dat is. Laat het weten in de comments. Mocht je nog niet geabonneerd zijn op ons YouTube kanaal, abonneer je dan op ons YouTube kanaal. En dan uit alle inzendingen maken wij de winnaar bekend die het dichtst bij zit. Die maakt de kans om een mooi pakket Underdog Jointed en Irish Flankies te winnen. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.